Concert at Sea 2013 begon afgelopen vrijdag bewolkt, grijs, koud en vooral heel erg nat. Maar gelukkig brak zaterdagmorgen de zon door en konden wederom 40.000 mensen genieten van onder meer Guus Meeuwis, Raccoon en Bluff. Organisator Leslie Gieten kijkt terug op een prachtig festival. We zijn heel tevreden. We kunnen terugkijken op een geslaagde editie tot nu toe. Het had alles in zich. Zonnebrand en regenpontshows. En heel veel goede muziek en een perfecte sfeer. Er zijn ook dingen waarschijnlijk wat minder goed gegaan. Het is altijd vervelend als mensen uit de modder moeten worden gehaald. Ja, dat zijn kleine dingen, ja, die zitten natuurlijk het voelt toch als gastheer. Je ontvangt 40.000 mensen op je feestje. Ja, dan is het niet leuk als het keihard regent. Kast 2013, getal tussen de 1 en de 10. Wat krijgt hij? Nou, dat gaat toch wel zeker naar de 8,5, 9 toe.